Omdat de vent van zijn leeftijd niet meer bij zijn moedertuin behoort te wonen, Dora. Daarom. Ja, ik bedoel, sinds de dood van de schoonmoeder, ja, hebben Joop en zij het huis geërfd en is zij de bovenverdieping ingetrokken. Wij beneden en zij boven. Ja, hij heeft nu een date. Nee, dat weet ik ook niet, met een vrouw die ik ontmoet in het concertcentrum. Ja, maar goed, ze hebben nu een date. Ja, ik weet het niet. Ze heeft de een of andere man ontmoet tijdens het concert. Ik hoop zo dat het een vlotte dame is, hè. Ongetwijfeld, dit is echt gewoon een slome duivelaar. Juffrouw. En dat het wat wordt tussen die tweeën. Ja, en wat er plaats op een jongere. Nou, het wordt wel tijd dat ze een keer in een vet blijft plakken. Ik bedoel, trouwen en opkrassen. Ja, meneer. Hier de bovenverdieping opkrappen. Ja, meneer. Ja, ik zou graag naar een zekere plaats willen. Wat voor plaats? Een zekere. En wat moet ik me daarbij voorstellen? Het toilet. Het toilet. Komt u maar. Ja. Maar, gaat u maar even mee. Laat maar Ja, ik door. kan natuurlijk mijden bij de vleesrijk. Het is ook zo'n knapper, moet je nagaan, hè. Ja, maar hij is zo kieskeurig. Iedere vrouw op zijn werk loopt achter een man. Ja, weet je, het zou me niet verbazen als het gewoon nog waard is. Ik bedoel, de laatste maag van Nederland. Wat een geur. Maar ik moet hangen, Dora, want ik heb nog zoveel te doen, hè. Ja. Nee, dat doe jij mijn groeten dan wel weer? Nee, dan zal ik dat ook doen, ja. Nee, dan een gezellige dag verder, hè. Ja, doei.